Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Welkom terug bij Thuis in Limburg. We hebben vandaag al diverse gasten gehad en natuurlijk al een nummer van Johan Flemmings gehoord. Maar het is natuurlijk tijd voor een gesprekje met jou. Want voor jou is het eigenlijk een soort thuiswedstrijd hier, toch? Ja, ik woon hier precies om de hoek. Als je het straatje uitrijdt naar rechts en dan ben ik al thuis. Nou, dat is super snel. Ja, ik kan eigenlijk te voet. Kijk, maar we hebben natuurlijk het EK achter de rug gehad. En ja, dat is natuurlijk voor jou weer een mooie tijd geweest. Het zou een mooie tijd moeten zijn. Ja, dat wou ik al te zeggen. Het zou een hele mooie tijd geweest zijn. Voor al die 500 andere artiesten die een mooie WK of een EK plaatsgemaakt hadden. Ik raakte er helemaal van overstuur. Maar het was een beetje... ja. Maar je had zelf toch ook een nummer gemaakt? Ja, samen met iemand anders? Ja, ik had met Johan vonden we zelf een heel leuk EK-nummer gemaakt. We waren op verschillende tv-programma's van tevoren al geweest in de voorbereiding. We hadden 7500 kilometer gereden voor onze promotietour. Zo. En om Moment Suprême was het eventjes... Want? Ja, het was niet veel meer van over, hè? Nou, ja, okay. 3 keer verliezen. Hoe vaak heb je opgetreden? Dat je echt zegt, na de promotietour, Ja? helemaal nul. Helemaal nul. Want ja, toen was het afgelopen. We hadden allemaal dingen gepland staan. Maar ja, op de avond zouden wij eigenlijk optreden in Nederland-Denemarken. Maar toen belde de zaak af en die zeggen van nou, doe maar niet, want de mensen zijn niet zo in goede stemming. Toen zouden we gaan optreden bij Nederland-Duitsland. Nou, mensen waren fijn in de stemming daarna, dus het leek niet zo verstandig. En Nederland-Portugal, eindelijk, we hadden weer een optreden. De hoop was er. De hoop was er weer en werd weer gecanceld. Ja, 3 keer niks. Helaas. Ja. Maar je hebt wel iets moois meegemaakt op wat betreft het EK. Want ik heb begrepen dat je met halfnaakte missen iets gedaan hebt in Utrecht. Ze hadden me gevraagd voor de Oranje Missen om als keeper in de goal. En ik zat er lekker in de goal. En wat deden ze? Ze deden bijna alle kleren uit op hun topje en het broekje na. Dus, en dat was toch wel eventjes een zware afleiding. Het was de bedoeling, neem ik aan, dat je de ballen tegenhield. Ja, maar dat was toch... Ik werd een beetje afgeleid. Dus er gingen er toch een paar doorheen. Ja? En nu, hoe ga je verder het EK beleven? Ga je er überhaupt nog naar kijken? Of heb je zoiets van... Nee, als echte fan wil je natuurlijk de wedstrijden... Het gaat natuurlijk om de sport. Maar ja, het is natuurlijk een beetje tranen met tuiten als je zo door moet gaan eigenlijk. Hè? 3 keer niks. Dat is toch wel heel triest. Ja. Nou heb ik begrepen dat je richting de Tour de France toch ook weer een speciale actie gaat doen. Nou, we gaan op 27 juni gaan we de Alpe d'Huez nog een keer doen met een hele groep, met ook enkele bekenden, waarvan Dirk Meeldijk en nog wat andere zangers, gaan we de Alpe d'Huez doen en die gaan wielrennen. Wielrennen? Ja. Maar dat is niet zo gek, toch? Ja, nou, ik heb een wiel onder mijn arm en ga rennen. Dus ik ga die berg oprennen en dan nog een keer die berg oprennen. Dus ik ga hem letterlijk wielrennen. Ja, je bent wel sportief ingesteld, maar dat het op zo'n manier moet, dat is weer een uitdaging. Op zijn Johans. Een leuke voorbereiding voor de Vierdaagse, maar die gaan we natuurlijk ook doen. Die ga je ook doen? Ja, die staat ook natuurlijk voor de boeg. Heb je er al voor getraind? Nee, ik train nooit. Je traint nooit? Nee, maar ik loop hem wel uit. Al voor de 7e keer. Nou, we kennen jullie natuurlijk van het land ter zee en in de lucht. Daar was je al sportief wat betreft de deelname. Maar ja, je zegt net rennen, hè, de Alpe d'Huez, dat maakt allemaal niet uit. Maar wat voor sporten doe je nog meer? Ik ben eigenlijk helemaal niet zo sportief. Maar als ik iets moet gaan doen... Ik heb ooit de marathon voor Rotterdam gelopen. Maar daar ben ik achter gekomen dat je daar toch wel een beetje voor moet trainen. Want ik was een beetje ziek geworden daarna. Want ik had hem wel uitgelopen, maar ongetraind is niet zo verstandig om te doen. Dus, ik vind het juist leuk om alle sporten te doen. Maar ik heb het te druk om te trainen. Het gaat impulsief en dan... Ja, die doe ik wel mee. Maar daar kom je eigenlijk toch wel een beetje tegen. Ja, dan ga je zo meteen nog een nummer voor ons brengen. Ja. Een busje vol Polen. Ja, een busje vol met Polen. Ik heb inmiddels 126 cd's gemaakt. Volgens mij was dit de enige hit. Maar, je moet er maar eentje hebben. Ja, daarom. Beter ooit dan ooit. Dus, maar ja, we gaan het met veel plezier zingen. Maar ik heb wel begrepen dat er wat rumoer om is geweest, toch? Ja, zelfs toen de tijd was de Poolse president er niet zo blij mee. Die hebben in allerlei Poolse talkshows zitten, zelfs de voorpagina nieuws gehaald. Maar het probleem was, ze hadden het liedje anders vertaald dan wat wij zingen. Dus wat ze daar vertaald hadden in Polen, dat zingen we helemaal niet. Want wat was het verschil? Wij zingen een busje vol met Polen. Voor een paar tientjes en een blikje bier komen ze helpen. Daarvoor zijn ze hier. We bedoelden gewoon voor een paar tientjes per uur komen ze. Ze zijn niet te dure arbeidskrachten. Maar ze hadden vertaald voor heel veel bier. En voor een paar cent komen ze hier de boel op zijn kop zetten. Maar dat zingen we helemaal niet. En nu stonden we zelfs in de economieboeken van de hogeschool. Want er zijn ooit zelfs nog demonstraties in Den Haag geweest. Van Poolse leerlingen die ook tegen ons liedje waren.
Maar Gaat wel ver, hè? dan moet je natuurlijk wel goed vertalen. Want we Absoluut. zingen, het is gewoon een lief, leuk liedje voor de Polen. Want de Polen zijn toch gewoon goede vrienden allemaal? Absoluut. Ja, daarom. Ja, toen zijn we met het EK op hetzelfde geëindigd als ons. Dus Ja, en we ik kunnen ze heb, de hand schudden. en ik heb heel veel Poolse vrienden en kennissen. Want ik heb in de autobranche gezeten. En ik had eigenlijk alleen maar Polen als klant. Dus ga ik er echt niet verkeerd over zingen, hoor. Nee, dat geloof ik meteen. Nou, wij gaan er in elk geval van genieten. Dus ik ga je klaarzetten. En nou, wij gaan in elk geval genieten van het nummer Een busje vol met Polen. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. 'S Morgens, middags, 's avonds laat, rijdt bij ons in de straat. Een bussie vol met Polen. Kijk ze daar nou toch eens gaan. Waar komen ze vandaan? Waar zitten ze verscholen? Op het land of in de bouw. Ze kijken niet zo nauw. Ze komen met z'n allen. Voor een paar tientjes en een blikje bier. Komen ze helpen, daarvoor zijn ze hier. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. Ja, je ziet ze overal. Het is een grensgeval, toch zijn het mijn idolen. Waar ik sta of waar ik ga, ik zwaai ze altijd na. Zo'n bussie vol met Polen. Ze hebben bij ons in de buurt alweer een huis gehuurd. Gezellig met z'n allen. En is dan 's avonds het werk gedaan, dan gaat de polka muziek keihard aan. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. Een bussie en een bussie en een bussie vol met Polen. En een bussie en een bussie, go, go, go. Hallo, met Johan. Ja, Johan, wat campingburgemeester. Zeg, ik moet nog even een kwaadje doen. Heb je nog een aannemertje voor me? Nee, helaas nog. Maar wel een busje vol met Polen. Ja, la, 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 la. Een bussie, een bussie, een bussie vol met Polen. En een bussie, en een bussie, go, go, go. Een bussie, en een bussie, en een bussie vol met Polen. En een bussie, en een bussie, go, go, go. Een bussie, en een bussie, en een bussie vol met Polen. En een bussie, en een bussie, go, go, go. Een bussie, en een bussie, en een bussie vol met Polen. En een bussie, en een bussie, go, go, go. Ja, de gezelligheid zit er nog goed in hier in Weert. En Pet is natuurlijk nog meer op stap geweest in de gemeente Beek. Ik heb eerder gesproken met de burgemeester Ralf Kreewinkel. Dadelijk zien we hem nog even terug bij het spel Kickstars. Maar we gaan eerst even kijken wat Pet nog meer mee heeft gemaakt in Beek. Nou, we zijn bij de Mondial. Dat is natuurlijk leuk voor de jeugd, hè? Kunnen die ergens heen? Ja, de Mondial is een uitstekende gelegenheid voor jongeren om ook naar Beek te komen. Hier vertoeven toch elk weekend een paar duizend jongeren uit overigens de hele regio. Want het is een van de grootste uitgaanscentra in heel Zuid-Limburg. Oké. Ja, maar ik denk degene die daar meer over kan vertellen, dat is de eigenaar René Boonstra. En die zal ons welkom heten. Ja, ik ben benieuwd. Hi. Hey, Pet. Hoi. Alles goed? Ja, zeker. Ja, ik ben nog niet tegen de vlakte gewerkt, dus dat valt mee. Geen security nu natuurlijk. Hè? Nee, natuurlijk niet. Maar normaal gesproken zouden we dat natuurlijk ook niet doen, jou tegen de vlakte werken. Maar gezien het veiligheidsverhaal zouden we je normaal even wel fouilleren. Ja. Maar omdat ik jou ken, zeggen we allee, kom, deze keer doen we dat niet. En laten we binnen gaan, vertellen we daarover verder. Ja, dat is goed. Ja, mag ik je uitnodigen in de hart van de zaak, Ja. in de zaal. Het ziet er anders uit. Het is de laatste keer dat ik hier was, Ja, volgens dat mij. klopt. Dat klopt, dat zie je goed. We hebben in november hebben we verbouwd. We hebben een complete restyle gegeven. Wel langzaam tijd, na 15 jaar. Was het al 15 jaar? We bestaan dit jaar 16 jaar en dan wordt het toch langzaam tijd dat die oude interieur eens een keer vervangt. Ja. Hè? Ja, mooi.
Ja, dankjewel. Ja, maar er is in die tijd natuurlijk ook veel gebeurd. Hè? Want ja, ik hoorde het net al, je zit al heel lang in de horeca hier in Beek. Hè? Ja, al 23 jaar. Je hebt eigenlijk ik kan niet zeggen van het begin, want de horeca bestaat natuurlijk al langer, maar je hebt er wel heel veel van meegemaakt. Ja, uiteraard 23 jaar geleden. Toen was de tijd nog heel anders dan nu. Ja. En het is een hele periode. En daar zijn we natuurlijk ook trots op dat we al zo lang hier in Beek zijn. Maar er is heel veel veranderd. Ja, want vind je het wat dat betreft leuk? Veel leuke restaurantjes, dat soort dingen? Is dat hier wel? Qua horeca in Beek is natuurlijk heel veelzijdig. We hebben heel goede restaurants. We hebben een hele leuke horeca. We hebben een clean horeca. Er is nooit geen rommel. En wat dat betreft mag je eigenlijk praten over een kwalitatieve horeca in Beek. Een fantastische discotheek natuurlijk. Ja, uiteraard, tuurlijk. Nee, want je bent zelf eigenlijk midden in de stad begonnen, hè? Toen heette het nog de Gloop. Daar ben ik vroeger ook nog wel eens geweest. Ja, precies. Dat was het begin. Hè. Wij kwamen uit Kerkrade. En wij gingen hier de markt veroveren en dat deden we. Ja. Met de Globe hebben we 6 jaar succesvol geëxporteerd. En je hebt nou, eigenlijk in al die jaren is er natuurlijk heel veel veranderd. Wat is nou echt de grootste verandering die je hebt meegemaakt in die tijd? De grootste verandering is natuurlijk het publiek. Ja. Het publiek is natuurlijk nog steeds hetzelfde als vroeger. Alleen, het is nog steeds jeugd, toch? Ja, natuurlijk. Maar het publiek is heel anders dan vroeger. Maar de grootste veranderingen wat wij hebben meegemaakt in die tijd zijn de communicatiemiddelen. Moet je nu ook anders omgaan met mensen hierin trekken? Is dat ook lastiger als vroeger misschien? Ja, zeker. Vroeger was het gewoon, een discotheek was een must. En tegenwoordig is de discotheek een van de vele mogelijkheden die je hebt om uit te gaan. Ja, want ik weet dat jij vroeger zelf ook nog plaatjes hebt gemaakt, toch? Ja, zeker. Toen ik 15 jaar was, toen begon ik als DJ. En dan, kent u deze nog? Ja, precies. Dat ging toen met de microfoon en met kleine schijfjes draaien. En toen moest je het publiek echt entertainen. Ja. En tegenwoordig is dat natuurlijk heel anders. Ja, hoe ziet dat er nu uit? Ja, nou, tegenwoordig komt een DJ die komt met zijn USB-stick. Vroeger namen wij allemaal hele grote platenkoffers mee. Ja. En tegenwoordig komt hij met zijn USB-stick en hij steekt dat in zijn CD-speler. En hij draait de hele avond. En vangt daar een beetje goede DJ als die aan de top staat tussen de 2.000 en 3.000 euro voor 1,5 uurtje voor. Ik heb toch het verkeerde beroep gekozen, ik hoor het alweer. Hey, je hebt zelfs wat DJ's staan al hier. Ja. Speciaal voor mij, dus ik wil eigenlijk wel even kijken wat die allemaal kunnen. Ja, oké. Hallo. Hey, goedendag. Hoi, jij bent al aan het draaien? Ja, ik ben al aan het draaien. Ja, het ziet er vrij makkelijk uit, toch? Nou, makkelijk. Het zijn maar een paar knopjes. Het zijn een paar knopjes. Ja. Nee, maar ik hoorde net dat DJ tegenwoordig iets heel anders is dan het vroeger was. Is dat ook zo? Ja, dat is echt zo. Want alles gaat via de computer natuurlijk. Alles gaat via de computer. Het kan zelfs met een USB-stick. Dus, En toch heb je nog zo'n soort van, het is nep, want er ligt geen plaat op. Nee. Neppe platenspelers, zeg maar. Ja. Wat doen die dan? Nou, dat zijn inderdaad de vervangers van de platenspelers van vroeger. Tegenwoordig de hele moderne CD J2000 spelers. En ja, één bomtechniek. Oké, ik ga eens even kijken wat er gebeurt als ik... Gaat dat lukken, denk je? Ik heb geen idee. Ik blijf gewoon op knopjes drukken totdat er wat gebeurt. Nee, dat is mijn talent niet helaas, DJ. Hè? Maar goed, het zij zo. Wat ik wel vond, is hij gaat wel lekker hard hier. Ja, dat is dan wel mooi. Maar daar hoor je buiten natuurlijk niks van. Nee, absoluut niet. Merk je er sowieso wat van als je hier in de buurt woont, zal ik maar zeggen? Nee. Het is, we liggen natuurlijk op een industrieterrein, daar hebben we bewust voor gekozen dat we uit de bebouwde kom zijn. Ja. En de buurt die heeft daar wat dat betreft vrij weinig last van ons, want we hebben veel parkeerplaatsen. Eigenlijk liggen we hier op een perfecte situatie, waardoor eigenlijk de buurt geen last van ons heeft. Ja, wat is sowieso een van de vereisten is om dit bedrijf staande te houden. Veiligheid, waar we het al over hebben gehad. Ja, dat is super belangrijk natuurlijk. Loyaliteit naar zowel overheid als naar de buurt toe.
Je moet dingen gewoon oplossen. Op het moment dat er een probleem is, los je dat gewoon op. Ja, maar wat natuurlijk ook heel belangrijk is dat je leuke dingen organiseert waar mensen op afkomen, toch? Ja, uiteraard. Maar dat is natuurlijk, al de faciliteiten en omstandigheden zijn hier super voor op deze locatie. Ja. En ik weet, jullie krijgen heel veel mensen ook van buiten de buurt, hè, tot buitenland en toe. Frankrijk, zei je net? Ja, dat klopt. Ja. Engeland, mensen die hierheen komen? Dat is misschien wat overdreven, maar toch in ieder geval pak 200 kilometer in de omstreek en daar halen wij regelmatig klanten vandaan. Ja. En dan is het natuurlijk wel fijn dat je naast het station ligt. Zeker. En ook naast de autoweg. Zeker, mondiaal ligt sowieso een super ligging in Limburg. Geografisch gewoon geweldig gelegen, langs de autobaan, bij het station. We kunnen eigenlijk niet beter wensen. Ja, van de discotheek naar de triathlon, de TVL Triathlon Stijn. En hier bij mij aan tafel aangeschoven, voorzitter van de Triathlon Stijn, Harry Impelmans. Harry, welkom. En topatleet Bas Diederen. Bas, ook van harte welkom. Dankjewel. Harry, ja, de ouderen mogen als eerste altijd. Dankjewel. Jij zit in een rolstoel. Dat denk ik als voorzitter van een triathlon, denk ik, even vragen hoe dat komt. Nou, dat heeft niks met triathlon te maken, maar ik ben in 2008 ziek geworden. En het resulteerde dat ik in 2010 in een rolstoel terecht ben gekomen. Wat is er precies aan de hand? Ik heb onder andere een spierziekte. Een spierziekte? Ja. En de vooruitzichten? Hopelijk dit, maar ik denk het niet. Ik denk dat het slechter wordt. Dat is dus heel vervelend. Dus, en toch al die energie in het organiseren van de triathlon. Als je 24 uur per dag pijn hebt, dan ben je blij dat je afleiding hebt en dan ga je daar helemaal voor. En ik heb het al bijna 15 jaar gedaan. Dus dan ga je weer opnieuw beginnen en dan wil je er toch weer een mooi festijn van maken. Je bent er door je ziekte een jaar uit geweest. Klopt inderdaad. Triathlon Stijn had bijna niet meer bestaan. Dat klopt. Ik was toen nog in de kliniek, verbleef ik nog. En ik kreeg toen letterlijk te horen dat 2010 niet zou doorgaan. Dat heb ik ergens in april te horen gekregen. En ik kan je vertellen, dat doet heel veel pijn als zoveel jaren de organisatie er altijd op poten heeft gestaan. Meer pijn als die spierziekte? Op dat moment heb je alleen maar pijn van het steen. Ja, inderdaad. Ja, echt? En letterlijk. En men vindt mij nogal ondernemend en ik heb meteen de telefoon gepakt. Ik heb met het voormalig bestuur gesproken. Wat willen jullie voor 2012? En de mensen gaven aan van, nou, we verwachten niet dat het nog kan. En toen heb ik gezegd, nou, als jullie bereid zijn om een stokje over te geven, dan ga ik terugkomen. Maar dan ga ik wel mijn eigen bestuur vormen. En dat was binnen 5 minuten geregeld. De kwestie van contacten en van ervaring en know-how uit het verleden? Absoluut de contacten. Frank Heldoorn is ons bestuurslid. Dat is een voormalige top-triatleet, heeft ook Ironman gedaan. Ruud de Haan is erelid bij ons, speaker op alle triathlon-evenementen in Nederland. Nieuwe penningmeester. En we hebben nog een nieuwe secretaris erbij gekregen. En dat is mijn buurman. En die buurman die zei mij toevallig, toen ik een keer in een weekend thuis was van het ziekenhuis, van God, mijn kinderen zijn het huis uit, ik verveel me een beetje, ik wil wat gaan doen. Nou ja, dat was ook binnen die 5 minuten, dus hij was meteen het haasje. Absoluut. Je hebt Bas Diederen meegenomen, één van de deelnemers. Bas, ik mag beginnen met jou te feliciteren, want je bent Nederlands kampioen sprint geworden, triathlon. Ja, klopt. Voor de mensen die dat niet weten, ik heb het inmiddels opgezocht. Wat is Nederlands kampioenschap sprint? Sprint is de kortste afstand. Dat is 750 meter zwemmen, 20 kilometer fietsen en 5 kilometer lopen. En dat was een makkie? Ja, dat is vrij kort. Het is een uurtje werk, hard werk en dan ben je klaar. Er is een klein verschil met de Ironman in Hawaii. Die je ook, ik bedoel, volgens mij het ultieme voor alle triatleten is die Ironman op Hawaii. Ja, klopt. Gigantisch zwaar. Jouw tijd 8 uur 46 minuten en je was eerste in jouw age groep, zoals dat heet, 30 tot 34 jaar. Ja, ik was ook eerste van alle amateurs. Dus, Oké. Ja. En het 26e bij de profs. Bij de overall klasse. Ja. Dat is een unieke prestatie. Wat ik nou zo raar vind, je gaat van het ultieme 8 uur 46 minuten naar het sprint en volgens mij doe je alles wat ertussen ligt, want Stijn is precies de tussenmaat. Stijn is precies de helft, ja. En, ja, goed, ik heb inderdaad, het is niet echt normaal. Normaal kies je een afstand of daar ga je wel eens een stukje boven of een stukje onder. Maar ik heb nu ontdekt dat ik alles wel een beetje kan. Dus ik doe nu eigenlijk alles wat op mijn pad komt. Ik weet dat ik jou ongeveer 1,5 jaar geleden in de sportarena heb gehad. Ja. En toen zat je eigenlijk op een, je wist niet goed wat je met je toekomst als triatleet moest. Vanaf dat moment is het alleen maar bergop gegaan. Ja, ik hoop dat het na deze uitzending ook bergop blijft gaan. Nee, dat klopt inderdaad. Ik wist toen niet precies wat ik wilde.
Toen heb ik gekozen voor de lange afstand. En eigenlijk zou afgelopen jaar mijn laatste jaar worden. Ja, dat zei je toen. Precies. En toen, eigenlijk een maand voordat ik naar Hawaii ging, kwam er een nieuw team in Nederland, Team for Talent. Die hebben mij opgenomen mede als doel om die jongeren wat te leren. En dat was voor mij eigenlijk wel zo'n impuls dat ik zelf ook weer een stuk vooruit ben geschoten. Ja, wat heet. Schitterend. Je bent zaterdag en zondag, moet ik zeggen, ook dus in de Triathlon Stein. Harry, wat komt er allemaal bij kijken bij het organiseren van zo'n triathlon? Nou, je kan beter vragen, wat komt er niet bij kijken? Want het is natuurlijk 100% van begin tot het einde. En wat gebeurt er allemaal? Nou, allereerst ga je eens beginnen van wat gaan we het volgend jaar doen. Dat doe je meestal meteen na het evenement evaluatie. Vervolgens dan hebben we een maand vakantie en dan gaan we weer beginnen. We hebben ongeveer 50 vrijwilligers die zijn permanent bezig het hele jaar. En nou, dan gaan we weer alle plannen uitwerken. En vervolgens is het de bedoeling dat er weer op papier komt te staan hoe we het jaar daarna gaan draaien. En dat begint met vergunningen aanvragen tot ik weet niet wat. Tot het normale flesje water toe, laat ik het zo maar gewoon noemen. En ja, gewoon zorgen dat het evenement er weer staat. Ja, ik heb op jullie website gezien wat er allemaal nodig is aan materialen. Alleen al voor zo'n weekend, Stijn, zoals komend weekend. Maar hoe gaat het bijvoorbeeld met de route? Is het ieder jaar hetzelfde parcours? Of, wij hebben in 2010, na het evenement van de 3/4 in Stein, hebben wij besloten om terug te gaan naar de halve van Stein. Vroeger was dat het begrip. De Olympische afstand is de halve toch, of niet? Nee, de halve is iets anders. De Olympische is iets korter. Okay. Maar het is zo dat de 3/4 steeds minder populair werd. En je gaat niet zo'n groot evenement organiseren voor 170 of 180 deelnemers. Maar toen hebben we de keuze gemaakt om in 2010 de halve te gaan doen. Omdat we eigenlijk de drempel wat lager wilden leggen voor iedereen. Zowel de breedte sport als de topsport. En vervolgens hadden we die keuze gemaakt. Nou ja, toen kwam het verhaal waar we het net al over gehad hebben. En we hebben dat nu doorgetrokken en we hebben het evenement nu weer perfect voor elkaar. Het is volgens mij een pittig parcours in Stein altijd. Redelijk heuvelachtig. Uniek voor Nederland in ieder geval. Ja, zeker. Ik ben trouwens erg blij met die halve afstand in plaats van de 2/3. Want? 3/4. Ja, kijk, je zegt net, je gaat je meer specialiseren op die lange afstanden. Ja, die halve dat is nog te doen. Hè. Het parcours is al heel erg zwaar in Stein. En als je dan die 3/4 hebt, dat is nog een keer zwaar. En dan moet je toch, valt midden in het seizoen. En die halve dat is dan wel te doen om daar weer goed van te herstellen. Wat zal jouw tijd zijn ongeveer? 4 uur? Nou, ik hoop wel onder de 4 uur. Onder de 4 uur? Ja. Wat loopt de winnaar? Uiteindelijk lopen, maar zwemmen, fietsen... Ja, ik denk net onder de 4 uur. Net onder de 4 uur. Ik ben benieuwd. Maar pittig parcoursje dus? Ja, het fietsen is erg zwaar. En het lopen is ook zeker niet makkelijk. Dus, het is constant berg op, berg af. Ja, vooral bij Stein, Elslo, dat is toch aardig pittig. Welke toppers hebben we nog, Harry, buiten Bas? Wij hebben eigenlijk de absolute Nederlandse top is aanwezig. Ik heb mezelf de vorige week laten vertellen dat wij eigenlijk een stukje NK draaien, wat vorige week ook geweest is. Omdat eigenlijk alles wat top is in Nederland is aanwezig. Dus wat dat betreft kan ik duizenden namen noemen, maar alles is aanwezig. Dus wat dat betreft... En je hebt een uitgebreid programma over 2 dagen. Zaterdag het teken van de kinderen. Ook heel belangrijk om die te promoten, zeker hier in Limburg, denk ik. Absoluut. Op zaterdag hebben wij, dat begint vanaf 2 uur, de kinderdualon, de Rabobank kinderdualon. In die dualon hebben we ook weer een speciaal programma, dat hebben we ook al enkele jaren gedaan. Dat is een samenwerking met Adelanten uit Valkenburg. Dat zijn kinderen met een beperking, daar komen ook weer kinderen van. Daar doen we wel heel bewust een aparte wedstrijd voor organiseren, want daar is toch wel meer begeleiding bij nodig. En vervolgens gaan we om 5 uur starten met de sprint. Dat zijn alle categorieën die starten dan. En om 6:30 starten wij met de Eredivisie Triathlon, dat is wat nieuws in Nederland. En dat zijn daadwerkelijk teams die gaan de wedstrijd doen. Dat zijn 3 of 4 teamgenoten die wat de wedstrijd gaan maken. Het grote punt ten opzichte van anderen is dat die mogen steren. Normale triatleten mogen niet steren. Dus die mogen elkaar een beetje in gang maken? Ja, ik zeg altijd, er komt een peloton weer. En dat is eigenlijk ook het mooie en het verrassende van de Eredivisie, denk ik zelf. Bas, tot slot, Olympische kwalificatie, zei je net, dat zit er niet meer in. Dat vond ik raar, want je presteert natuurlijk schitterend, maar toch mag je niet naar de Olympische Spelen. Nee, Olympisch kwalificatietraject, dat duurt gewoon 4 jaar. Dus je moet 4 jaar van tevoren eigenlijk zelf voor jezelf de beslissing maken, ga ik dat doen of ga ik het niet doen. Ik heb dat 4 jaar geleden beslist dat ik langere afstanden wilde gaan doen, onder andere Hawaii natuurlijk. Ja goed, en dan is het nu de Olympische Spelen. Ja, dat is dan het resultaat dat je dan geen kans meer maakt. Dat lijkt me jammer in deze vorm.
Ja, dat vind ik eigenlijk wel een beetje jammer. Maar van de ene kant dan had ik Hawaii niet kunnen doen en dat had me nog wel jammerder gelegen. In ieder geval dit weekend, jullie allebei in Stein bij de triathlon. Ik wens jullie heel veel plezier. En Harry, dat jij de pijn heel lang mag kwijt zijn daardoor. Dankjewel. In ieder geval het beste op alle gebieden. Dank je. Jij succes en dat je Olympische ambitie misschien ook nog eens waargemaakt mag worden. U weet. Wij gaan er tussenuit voor iets heel anders, want het is tijd voor ons Kickstarter-spel. Ja, hoogste tijd voor het Kickstarter-spel. En dat doen we met de burgemeester van Beek, Ralf Kreewinkel, en de gebroeders Linzen. Nerveus, burgemeester? Ja, moet lukken. Ja, Makkie? Dat zeg ik niet, maar ik doe mijn best. Als fervent Roda-fan moet Edwin Linzen bekend in de oren klinken. Ed, wat schatje? Gaat het kleine broertje winnen of oude broer? Ik neem aan dat jullie de tegenstander hier wel onderschatten. Ik denk dat ik wel win. Jij wint? Ja. Ryan? Als je in de geschiedenis gaat kijken, dan heeft hij nog nooit gewonnen van mij. Het is duidelijk. Ik neem aan dat de burgemeester mag beginnen. Tuurlijk. Heel veel succes. Dankjewel. Ja. $50 punten, jazeker. Heel goed. Edwin mag. Bekend om zijn traptechniek. Ja. Wat denk je daarvan? 100 punten. 100 punten, daar begint Edwin Linzen mee. Het record staat op 160 punten. Na 3 pogingen. Brian, ik ken hem een beetje. Hij gaat absoluut voor die 100 nu. Dat betekent 60 dat ding klopt niet, John. Het klopt niet, 60 punten. Brian 60, de burgemeester 50, Edwin 100. De tweede ronde. Net naast, dat kan gebeuren. Wat gaat Edwin doen? Gaat hij kiezen voor een behouden strategie? Sam kent wel, hè? Hupsakee. Hij kiest voor de aanval en wordt gestraft. Edwin mist. Blijft op 100 punten staan. Oh, lekker. Dat betekent, Brian, bij 40 punten kom je langs zij. Bij alles wat meer hoger is, neem je de leiding ook. Ja, als je denkt, wat is dat voor een bal? Onze eredivisiebal hier is vrijwillig meegenomen door iemand. 40 punten. De gebroeders Linzen maken het spannend. Gelijke stand op 100 punten. En de burgemeester volgt op 50. Laatste poging, laatste ronde. De eer van Beek staat op het spel. 70. Ik zag hem er net naast. Hij telde hem niet aan. Ik moet u teleurstellen. Ik wist het, man. Hè? De balologie, pak een trucje. Dat betekent dat het nou gaat om de winst. Gaat er iemand over die 160 punten ook heen? Ook belangrijk. Klassement over de hele zomer. Oh, Brian. Alle trucs worden uit de kast gehaald. Oh, dat is mooi. 40 punten. Aan de linkerkant, 50, 70. Brian, ik moet je zeggen, als je deze niet wint... Tegen Cambuur... Wat? Sorry, burgemeester. Dat wordt de belangrijkste penalty van hem tegen Cambuur. Tegen Cambuur heeft hij Roda erin gehouden. Ja, gelukkig wel. Hier komen we... Nee! De emotie laat op, maar we hebben een winnaar met 140 punten. Edwin Linzen. Nou, zoals je ziet, we zijn nu aan de andere kant van Beek, Maastricht-Aachen Airport. Ja, dat is wel duidelijk. Veld, ja, waar heel veel te doen is, waar we ook de internationale verbindingen hebben. Dus je ziet, we zijn van alle markten thuis. Ook hier weer heel ondernemend. Ja. Ja, en hier ligt ook nogal wat omheen, toch? Ja, ik denk dat dadelijk de directeur Jan Tindemans daar wel het een en ander over kan zeggen. Maar dat wij qua bedrijvigheid nogal een woordje meespreken in Zuid-Limburg, dat past ook bij het ondernemend Beek. Dat blijkt vanzelf dadelijk. Oké, laten we Jan Mans gaan zoeken dan. Prima. Hallo Jan. Dag.
Ja, jij kan mij vast vertellen Wat hier gebeurt. Wat hier allemaal gebeurt. Want het ziet er nog niet helemaal uit alsof het af is namelijk. Nee, dit is pas het begin. 2 weken geleden begonnen. En dit wordt de eerste fase van onze grote nieuwe vrachtloods. Onze luchtvracht doet het heel goed. We hebben dus een nieuwe loods nodig. En we zijn dus begonnen hier met een 9000. Wordt een eerste fase gebouwd. Ja. In totaal wordt ze ruim 18.000 vierkante meter groot. Wauw. Dus het gaat wat dat betreft qua vrachten heel goed met het vliegveld dan? Met vracht gaat het heel goed, passagiers ook. Ja. Passagiers gaat dit jaar naar 450.000. Dat is een hele forse stijging. Want vorig jaar was het? 260. Nou, dat scheelt nogal. Dat scheelt veel. Ja. En met vracht stijgt het niet zoveel dat we bijna gaan verdubbelen. Ja. Dat zou ook wel heel veel vragen van onze mensen om dat aan te kunnen. Ja. Maar 10-15% per jaar stijging, dat is natuurlijk vreselijk mooi. Ja. Wat ik me nog afvraag, hè? Ik bedoel, dit blijft dan niet groeien. Aan die kant zijn het zit bijna vol. Kan je dan qua vliegveld, heb je er nog een kant omheen te gaan? Want het is natuurlijk op een gegeven moment ook zonde om natuur nog te gaan opgeven ervoor, toch? Om uit te breiden nog. Dat hebben we eigenlijk in het bedrijventerrein gecombineerd. Het bedrijventerrein wordt op een heel mooie manier aangelegd met heel veel groen erin. En met een uitloop ook in de richting van het Heuvelland. Ja. Dus je kunt ook met wandelpaden en fietspaden later kun je door het bedrijventerrein wandelen, fietsen, door het groen. En ga je automatisch het Heuvelland in. Dus het hoeft zich onderling helemaal niet te bijten. Dat denken wij dan een hele mooie combinatie wordt. Het is mij helemaal duidelijk. Het was een mooie dag geweest, maar hij is wel omgevlogen, moet ik zeggen. Ja, toepasselijk. Ja, dat lijkt me wel. Dus dankjewel. Graag gedaan. En jullie ook bedankt voor het kijken. Dit was Thuis in Limburg. Tot de volgende keer. Maar wat gaan we morgen doen? Nou, morgen hebben we Pierre Knoops te gast. Ah, dat is lachen. En jij hebt ook weer een sport Ik heb speler van AZ, Dirk Marcellus, is morgen hier. Kijk aan. Ja. En we hebben natuurlijk weer een mooie artiest, namelijk Stef Eckel. Wie kent hem niet? We hebben een woonboot. Die dus. Ja. Die daar, ja. Ja, meer kan ik niet zingen. Volle blom morgen in de uitzending. Dus absoluut weer de moeite waard voor te kijken en we rekenen op u. Tot ziens. Hoi, hoi. Hoi. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.